Hi guys, look, I'm all with my siblings. This is my brother. This is my sister. Let's do a doctor thing. Peace. Go home. Kalau lo sikat. Lo sikat. Ja, maar wat is die katte hier nie verspeel nie? Want jy het 'n meisie so. En op record klaar. Kom. Moet je water in? Kom smaak gou Karel. Snel. Gaan voor bly. Is het barbecue gaan zo nog? Gaan met die naar werk. Hé, Boeka, kan je toch niet zo zetten? Kan je toch niet? Spijt toch nou, Jan? Ja, we willen niet werken. Nee. Je kan niet met ons strijken. Kan je niet strijken? En Dina? Nee. Ja, Jan. Nanti di bawah kom dokter. Oké, Jan, 2, 3. Waar is die phone, Bruce? Waar is die phone? Haal die Zie je, voet. leek het nog eens. Zie je? Waar is die phone? Wat is die? Zo. Nog een beetje. Ik sowieso. En spitten, en spitten. Ja, oké. Weer water. En spitten. Ik ga gewoon een van haar stuffing hier houden. Die is nog die.